toch zo geen zorgen, Bieke. Ik vind dat hij raar doet de laatste tijd. Hij is zo onrustig. Dat is normaal. Een student is nooit rustig. En dan al die examens. En Mark is geen gewone student. Geneeskunde, dat is het moeilijkste wat er is. Een mens zou van minder onrustig worden. Nee. Er is iets anders. Ik voel dat gewoon. Oh, examens. Waar is de tijd? Weet je, Bieke, dat ik zelf nog zenuwachtig word als ik aan mijn eigen prijskampen van vroeger denk. Ja, in tweedejaars net en naad zeker. Wees blij dat jij dan wel hebt mogen studeren. Nee, maar ik ben echt ongerust over Mark. Hij had al lang de uitslag van zijn perceels moeten hebben. Je moet Mark wat meer vertrouwen. Het is toch geen eerstejaarsstudent niet meer, hij zit al in zijn derde jaar. Ja, voor de derde keer, ja. Je zou hem beter wat steunen. Die jongen die slaat geen cursus over. Hij zou er zelfs zijn eten voor laten staan. Voilà. Als het is. Een grotere hebben we niet. Dat is niks. Kom, dat je braaf geweest bent bij de coiffeur, krijg je nu een snoepje. Een cappuccino en een kinderijsje. Zijn jij naar de coiffeur geweest, meneer Rokke? Ah, wel, het is schoon gedaan. Ja, ik ben naar de coiffeur geweest. Kom, eens. Voilà, schoon zitten, hè. Zo, hè? En dan gaan we een papetje aandoen. Kijk hier. En dan kun je iets massen, hè. Zo, hè. En een kinderijsje. Er moest toch geen crème fraîche aan? Nee, als die roken verteert, dan is ze goed. Maar op mijn cappuccino mag dat wel wat meer zijn, hè? Stop! Ik moet aan mijn lijn denken, hè? Rustig precies. Ja, Janneke. Alleen uw crème, hè? En nee, roken. Ja. Dat is het schoonste compliment dat je mij kunt geven, Carmen. Ela, moet jij niet betalen? Moet je niet naar school? Bieke, je moet u niks laten wijsmaken. Hij was aan het brassen. Ik heb hem op de hete daad betrapt. Met een Brazilien. Ja, Carmen, het is al goed. Je bent bedankt voor uw hulp. Hela, bijt mijn neus niet af, hé. Ja, dat wil dan eens helpen. Salut. Kom binnen. Allee, Markstein, hè? Vertel het eens. Wat is er allemaal aan de hand? Ik ben op al mijn perceels gebuist. En waarom heb je mij dat nog niet gezegd? Ik wou je niet teleurstellen, hè, Bieke. Teleurstellen? Molle, Markske toch. Allee, zeg het eens eerlijk. Ziet je het eigenlijk nog zitten? Maar niet echt eigenlijk. Ah, maar stop dan gewoon. Zoek werk of zo. Meen je dat nu echt, dat ik beter zou... Waarom niet? Ik heb veel liever een gelukkige werkman dan een ongelukkige student. Dus jij zou dat niet erg vinden? Zou je mij nog altijd even graag zien? Maar natuurlijk. Hey, zotteke. Voor mij moet jij geen dokter worden. Maar voor ons ma. Ja, natuurlijk. Ik heb hem gevonden, dus. Dat is gevaarlijk, zet die tegel ligt los. Ja, ja, maar er komt sleet op de zaak. Ja, dat zijn de jaren, hè. Gelijk bij de passie. Ja. Zeg maar, ik had dat nooit gedacht van Mark. Nee, Bieke is in die school door handen aan het nemen. Ja. Zeg, is een les brossen, dat kan toch geen kwaad, hè? Nee. Ik zeg geen echte student als je dat niet regelmatig doet. Ik zou in ieder geval niet in een crèmerie gaan zitten. Nee. En zeker niet met een crème glas, hè. Ja, je weet het, hè, Paul. Er zijn ergere dingen dan dat. Ah, ja? Ja, zeker. Geen bier krijgen als je in een café zit. Ja, wacht tot elkaar vertellen over Markske zijn gebrost. Zal erop gedaan zijn. Die gaat daar niet mee kunnen lachen. Nee, ja. Zou je die jongen eens niet gerust laten? Het is al goed geweest, hè? Ja. Ah, zeg, Pascalke. Zeg, luister eens allemaal. Ja, maar nee. Ik heb een verrassing voor iedereen. Ja, ze gaat nu mijn pint tappen. Ons Madeleine komt zaterdag op bezoek. Is dat alles? Ja, ik had een meer vloeibare verrassing verwacht. Ja, nee, zeg, maar dan heb ik grotere nieuws, hè? Hé, Markske.
Carmen, je zou beter zwijgen. Nee. Mannekes, de verrassing is dat ons Madeleine met u allemaal wil kennismaken. Maar ja, je hebt een chance, want ons Madeleine laat zich niet gemakkelijk in met gewoon volk. Oh, merci, Pascal. Ja, zeg, wat een eer. Ze voelt zich precies wat beter dan de rest. Amai. Ons Madeleine, dat is een vrouw met klasse. Ja, ze is niet alleen de madame van de notaris. Maar het is ook nog een heel goede zakenvrouw. Haar pralinefabrieksken heeft al in een trends gestapt. In klein lettertjes tussen de faillissementen. Nee, Xavier. En je mag blij zijn hè, dat ze u wil ontmoeten. Zijn ma, nu is het genoeg. Ja, zeg maar, ze is natuurlijk het beste op uit om kennis te maken met mijn toekomstige schoonzoon en dokter. Schone dokter, je moest iets weten. Carmen, bemoei er u niet mee. Ja. Wat moest ik eens weten? Ah, wil dat een ververtekken niet... Ma, Mark, die moet u iets zeggen. Aha, zeg het. Ja, radio, hallo. Mark! Hier, yes. Zeg. Maar zeg het maar, Markske. Jij kunt bij mij niks verkeerds doen vandaag. Die zie. Dat hem stopt met studeren en dat een achterbak zijn broster is. Na. Mark, zeg dat niet waar is. Dat niet waar is. Oh god, wat een opluchting. Ja, maar het is wel waar. En dan? Ja. En waarom zegt jij dan dat het niet waar is? Ik moest dat zeggen van u. Oei, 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 oei. En wat gaat ons Madeleine daarvan zeggen? Oh, die gaat niks zeggen. Die gaat u uitlachen. En jij geeft hem nog gelijk ook? Maar maakt u toch niet zo druk? En je zou beter geen cognac drinken overdag. Ah, ons Madeleine gaat mij uitlachen. Ik moet ervoor zorgen dat ze het niet te weten komt. Jij denkt alleen maar aan je eigen status. Nee, aan Mark ook. Die jongen begaat de grootste vergissing van zijn leven en jij gaat daarmee akkoord. Als hij maar gelukkig is, dat is genoeg voor mij. Ja, ja, maar voor mij niet. Oh. Welk werk gaat die jongen vinden? Hij heeft geen diploma, geen ervaring, niks. Oh. Mark, die zal zijn weg wel maken. En Wilbieke, misschien heb je wel gelijk. Ah ja, je bent tenslotte nog niet getrouwd. Hm? Zijn er zo geen andere toffe jongens in Markse jaar? Zeg, maar hoe durft je? Ja. Enfin, hij twijfelt nog. Hè? Dus jij moet hem stimuleren om verder te studeren. Maken. Hij moet dat zelf beslissen. Bon, dan zal ik hem wel overtuigen. Waar is hem? Oh, werk gaan zoeken. Pablief. Oh. Bon. Dan praat ik straks wel met hem. Ik kan me trouwens niet voorstellen wie dat er zo onnozel is om hem aan te nemen. Werd het goed gezet aangenomen? Echt waar? Maar niet voor hetgeen gevraagd. Hoe? Ja, ik kan u moeilijk gaan fulltime betalen om bij Radio Hallo te spelen. Hè? Daar heb ik geen budget voor. Maar wat moet ik dan doen? Wat moet u dan doen? Ik werf u aan als mijn persoonlijke secretaris. Wanneer kunt u beginnen? Nu? Maar wat moet ik precies doen? Oh, een beetje van alles. Telefoon opnemen, post open doen. Hmm? Boodschappen kunnen doen. Gaat je dat kunnen? Ja. En wat kan ik u nog meer doen? Als er gebeld wordt, de deur open doen. Ja? Dan moet ik u naar de garage doen. Ja. De lege flessen naar de glasbol doen. Ja. Op kantoor is er zoveel te doen. Ja. Zeker, meneer Bomen. En als je dat goed doet, dan kan ik u nog meer doen. Dan kan ik uw verantwoordelijkheden nog altijd uitbreiden. Akkoord? Akkoord. Allee, je gaat dat niet goed hebben bij mij gedacht. Kijk op, schenk al maar een borrel in. Oh, ja. Om u in dienstreding te vieren. Hela, één glas is genoeg, hè? Jij bent al aan het werken, hè? Die jongen heeft te weinig zelfvertrouwen, hè, Carmen. Ja, je hebt echt geen chance, hè? En ons Bieke gaat ermee akkoord. Ja. Ik zou niet in uw plaats willen zijn. Zo afgaan in de ogen van uw zuster. Oh. Ja, die jongen moet gestimuleerd worden om verder te studeren. Ja. Zeg, ons Madeleine die zal u nogal uitlachen. Ja, dat plezier, dat gun ik haar niet. Carmen, als jij nu iets doet alsof je ziek bent, hè, dan kan Mark u zogezegd genezen. En dan krijgt hij misschien terug goesting om verder te studeren. Zou jij dat voor mij willen doen, Carmen? Hé? Allee, omdat jij het zijt. Wat zouden ze wel kunnen mankeren? Een valling? Moet
meer indruk maken. Ja, zeg, een zwaar borstvalling van Carmen maakt toch altijd indruk. Bedenk maar iets anders. Flauw vallen? Ja, dat is al beter. Ah. Ja, ja, dan moet de mond op mond ademhaling geven. Ja. Mond op mond, ja. Mark! Mark! Telefoon! Hallo, bij Balthazar Boma Vleesindustrie NV. Hallo? Hallo? Ja, daar zit daar kiki. Had je mij geroepen, meneer Boma? Ja, ik heb u geroepen. Heb jij de telefoon niet gehoord? Jawel. Maar ik ben aan het afwassen en ik dacht dat jij wel ging opnemen. Nou, bij de tennis pak ik altijd een douche. Trouwens, je moet niet denken, je moet doen. Als de telefoon gaat, laat je alles vallen en je pakt op. Begrepen? Ja, begrepen. Bon. Zeg. Wat zegt Pascalke daarvan dat jij gestopt bent met studeren? Ja, die kon daar eigenlijk niet mee lachen. Kan ik mij wel voorstellen. Ik heb haar eigenlijk ook nog niet gezegd dat ik hier werk. Ah, je moet u toch door de vrouwen niet zo laten doen. Je bent toch een man of niet soms? Jazeker. Ja, maar wacht, ik ben hier nu toch, zal ik Ida wel doen. Als een telefoon gaat, alles laten vallen, hè? Ja. Hoi, Balthazar. Ik kom precies ongelegen. Of heb jij tot nu geslapen? Ik kleed ik mij speciaal voor u zo sexy, hè, Pascal? Ah. Ja, daar heb ik nu geen tijd voor. Ik kom iets heel belangrijks bespreken. Ja. Balthazar, weet jij dat Mark gestopt is met zijn studies? Ja, ik heb daar iets over gehoord, ja. Oh, jij moet daar nog mee lachen met mijn ongeluk. Ja, maar ik lach niet met u. Ik wou ja, u dat wilt vertellen. Je mij helpen of niet? Ah, natuurlijk wil ik u helpen. Ah, bon. Wel, luister dan. Die jongen die is op zoek naar werk. Ja. En ik heb zo het idee dat hem dat ook dat aan u zal... Dat ook aan mij zal komen vragen, ja. Voilà. En Balthazar, nu... We kunnen toch wel verstaan dat ik dat helemaal niet zou appreciëren als jij hem zou aannemen, hè? Ja, maar dat zou je toch nooit doen, hè, Balthazarke? Oh, ik zou wel zot zijn bij gedacht. Ja. Oh. Allee, ja, maar, laat het is misschien toch eens bellen. Dringend. Wat doe jij hier? Ja, wat doe jij hier? Telefoon opnemen, tja. Ik ben de nieuwe secretaris van meneer Bommel. Secretaris, ben je gedacht? Hey, jij beeldt u nog altijd het andere inventje. Mijn toekomstige schoonzoon, uwe knecht. Balthazar, schaam u. En jij, Mark, houd daar onmiddellijk mee op. Pascal, je moet u nu niet kwaad maken. Het is allemaal een misverstand. Oh, verrader. Maar... Mark. Oh. Excuseer, meneer Boma, maar je had gevraagd dat als een telefoon ging, ik alles moest laten vallen en opnemen. Geen kieken. Trek dat er nog zo'n dingetje uit. En pak die vaas mee. Ja. Je bent ontslagen, joh. Hey. Wil, zijn we nu bijna klaar? Ja. Allee, hoeveel heb ik nu verdiend deze week? Wacht nu even, Dimitri. Ja. Voilà. En hoeveel heb ik verdiend? Verdiend? Als je een hele week geen klant ziet, dan verdient je niks. Dan verliest je geld. Verliezen? Verdomme, hè? Dat is allemaal de schuld van de automobielindustrie, hè? Oh ja? Ze maken de auto's veel te degelijk, hè? De stilbedervers. Doortje, geen woord hierover tegen iemand anders, hè? Oh. Een klant. Aardig, Pascalke. Wat kan ik voor u doen? Een herstellingske? Depanageke? Dimitri, ik kom u hulp vragen. Dat is dan het juiste adres, hè? Ja. Ja, mensen helpen is mijn hobby. Oh. En wat moet ik doen? Wel, Mark is wanhopig op zoek naar werk. Wanhopig? En ik, ja. Ja, en... Wel, als hij hier werk komt vragen, hè, mag ik hem niet aannemen. Is dat alles? Bon het maar af! Amai, zeg jij ze vriendelijk. Mensen helpen is zijn hobby. Ik heb zoveel werk en ja, dat ik geen tijd heb voor mijn hobby. Ja. Oh. Dag, Pascal. Oh. Carmen. Oh, Markske, je moet mij helpen. Wat mankeert er? Het verschot. Allee, geneest mij dan. Oh. Jij weet dat precies nog niet, maar ik ben gestopt met studeren, hè. Gaat u mij dan laten creperen? Oh.
Allee, het is goed. Ik zal er eens naar kijken. Ja, waarschijnlijk is dat een discus hernia. We hebben daar vorige week nog les over gehad. Ja. Probeer die slecht te staan. Ja. Dat kan ik niet. Oh. Ah, dat doet dus pijn. Dat is al goed. Draai het nu eens helemaal door naar rechts. Ah. Oei. Goed. Ga nu eens op uw rug liggen. Op mijn rug liggen? Hier op de grond. Jij zei tot zeker, kom dan liever op de sofa. Hè? Yeah! Bon, nog een paar dingen testen en dan ben ik zeker van mijn diagnose. Ja. Hè? Zeg, vangerke! Jela, wat is dat hier? Xavier, Marks Chris mijn zere rug had genezen. Het is niet wat je denkt, Xavier. Nee, je waart anders wel ferm op weg, hè. Xavier, af. Allee, Marks, doe maar verder. Ja. Tja, dat is raar. Bij een hernia zou dat pijn moeten hebben op 60 graden. Voel jij echt niks? Oh, oh, godverdomme, dat gewicht komt buiten, zeg ik. De mens zou folteren. Ja, maar dat moet nog... Jij weet wat je bedoelt? Oké, ik zal in orde zitten voor de controle. En? Is het weer van dat? Ben gedacht, ik heb wat goed te maken met Pascalke. Ze is niet partie. Ja, meneer Bomma. Laat mij gerust. Het is allemaal uw schuld. Dimitri, ja? Heb jij geen werk voor mij? Werk? Mee open. Het is toch nooit zo druk geweest? Ah, dan heb ik geluk. Dan kom ik op het juiste moment. Dan komt dat geroepen. Dimitri, je moet Mark geen valse hoop geven, hè? Doortje, wil je niet moeien met het personeelsbeleid van de firma? Kom, ik ga nog stoppen voor vandaag. Kom. Oh. Goed. Zeg, Mark, springt je even bij mij binnen? Dag, Doortje! Waar waren we gebleven? Jij ging mij juist aanwerven. Hela. Niet zo rap, hè? Zijn er wel bekwaam? Allee, wat ken je van automechaniek? Niks. Maar ja, ik zou het wel kunnen leren, hè. Voilà, dat wou ik horen, hè. Je bent aangenomen. Ah, maar moeten we dan geen loon afspreken? Nou, dat ging ik juist voorstellen, hè. Wat denk je van 100 frank per uur? 100 frank, is dat niet een beetje weinig? Poh, misschien wel, maar ik ben daar content mee, hè. Natuurlijk, als je aandringt, dan zal ik meer vragen, hè. Hoe vragen? Ik moet u toch niet betalen? Ah, nee? Maar je zegt zelf dat je niks kent. Je moet toch alles leren? En de slijtage aan mijn uitrusting, mijn gereedschap, mijn infrastructuur. Ja, maar 100 frank is toch veel. Maar een stagegeld is dat weinig. Ja, en natuurlijk, na een maand of twee moet je niks meer betalen, Markske. Akkoord? Ja, akkoord. Voilà. Met waar moet ik beginnen? De vloer vegen, hè. Tja, dat is hier toch proper? Het, uw uren lopen, kom. Doortje, wat mankeert er? Oh, ik weet het niet. Een zware keelontsteking, denk ik. Je zou eens beter naar een dokter gaan. Maar jij kunt mij toch helpen? Ik, Doortje, ik ken daar toch niks van. Daarom ben ik ook gestopt met mijn studies. Jij moet wat meer zelfvertrouwen hebben, Mark. Ik geloof dat jij een fantastische dokter zou zijn. Allee, onderzoek mij eens. Ah. Doortje, ik heb hier ook geen instrumenten en zo. Ah. Oh, wacht, hier. Kom. Allee. Ja, ik weet het. Het is maar speelgoed, maar we moeten roeien met de riemen die we hebben. Allee. Wat moet ik nu doen? Ja, je kunt anders eens naar mijn longen kijken. ja. Adem is diep in. En uit, in. En uit, in. Wat gebeurt er hier? Ik voelde mij niet goed en ik dacht dat Mark mij misschien kon genezen. Ja, stop eens direct met die flauwekul en laat Mark gerust. Maar ik doe toch niks verkeerds als ik nu ziek ben? Toch, ik heb het verhaal juist gehoord van Carmen. Pascal die heeft hen gevraagd om te doen alsof ze ziek zijn, zodat jij ze zogezegd zou kunnen genezen. Oh, waarom heeft ons mij dat gevraagd? Om u te overtuigen dat jij zou voortstuderen, Tjain. En jij laat u voor haar kar spannen? Ik vind dat Pascal groot gelijk heeft. Maar alles is beter dan tegen een goesting studeren. En daarbij, Mark is toch volwassen genoeg om zelf te beslissen wat hij wil doen. En Mark? Ja, ik ben toch volwassen genoeg. Markske. Hier. Ja.
Dus Doortje, morgen komt je om 14:30 naar hier om een stuk taart te eten en om kennis te maken met ons Madeleine. Ja, ja, dat weten we al. Ik ben eens benieuwd of ze even charmant is als haar zuster. Vrouwenzot. Ons Madeleine is gelukkig getrouwd. Dus hou morgen maar uw manieren. Is dat echt waar? Ja. Zeg, nu gaat jij te ver. Ik wil dat je Mark mij rust laat. Maar ik doe toch niks verkeerd? Ik wil die jongen alleen wat zelfvertrouwen geven. Met die speelgoedinstrumenten van Billieke zeker? Doortje was echt ziek, hè, Doortje? Ja. Ja? Ja. Een heel klein beetje maar, eigenlijk. Ja, hij heeft Carmen toch goed genezen? Ja, dat zal wel. Oh, zeg. Godverdikke, ik dat tegeltje hier nu nog los. Ja, dat was niet direct een geslaagde behandeling. Ja, mishandeling, ja. Maar ik laat het daar niet bij. Ik eis schadevergoeding. Oh. Ja, Sjoeke, nu moet je niet overdrijven, ook niet, hè. Markske probeert dan alleen maar te helpen. Ik hoop dat jij morgen iets anders aandoet als ons Madeleine komt. Ja, zeg, het is niet omdat uw schoonzoon te stom is om te studeren dat je nijdig moet worden op mij, zeg. Mark is niet stom. Tom, Tom, we gaan er geen ruzie over maken, maar Bieken heeft wel gelijk. Laat Mark eens allemaal gerust. Zeg, mannetjes, heb je dat gisteren gezien op tv van al die zieke kindjes? Hoe kan ik nu tv zien? Ja, die zieke kindjes met hersenvliesontsteking. Ja. Erg, hè? En er komt er altijd maar meer en meer. Oh, triestig. En dan denk ik bij mezelf, wie gaat die sukkeltjes nu helpen als Mark geen dokter is? Zijn ma. Ja, Bieke, maar ma heeft toch gelijk, hè? Als dokter zou ik al die zieke mensen kunnen helpen. Ja. Misschien dat ik toch beter... Mark, laat toch niet zo rap op uw gemoed werken. Ja, kom mannetjes, we gaan trainen. Xavier, ik kan vandaag niet meetrainen, hè. Ik moet gaan werken bij DDT. Abonneer! Bij DDT zijn jij nu helemaal zot geworden. Xavier, stel je zo niet aan, hè. Ik stik. Nee, Xavier, mij gaat dat niet liggen hebben, hè. De poldien heeft mij al alles verteld. En een ezel die stoot zich geen twee keer aan dezelfde steen. Nee, dat is waar. Een ezel is slimmer, hè, Markske. Hey, zeg dan, stik je. Wat? Hey, op zijn... Xavier, Xavierke. Kom op zijn rug. Pascal, bel de ronde. Ja. Heb jij de nummer? Zeg. Durf niet, hè, manneke. Stop daarmee, zeg ik. Stop daarmee, godziekje. Merci, Sjoeke. Ben aan de standlicht, hè? Ja. De varen? Ja. De pinkers? Ja, nee, ja, nee, ja, nee. Ja, kom, ja. We gaan de vuile olie aflaten. Allee, denk u hier maar op. Je sleutel. Allee, klaar? Ja. Allee, waar zit hij nu? Markske, je moet die buik losgroeven onder de auto. Hier van achter. Allee. Waar denk je? Vooraan onder het karterblok. Iemand aan de vloer. Je wordt dat dimmertje vergeten, hè. Zeg, daar heb ik niks van gezegd. Zeg, je leek nog moeilijker dan dat ik dacht, hè. Zo ga ik met die 100 frank per uur niet toekomen, hè. Ik zal je de kosten van de wasserij extra moeten aanrekenen, Mark. Bieke. Bieke. En wat denk je? Deze blouse met mijn bruine rok of zou ik toch beter mijn tajurken aandoen? Oh, allee, ma. Jij overdrijft echt met dat bezoek van tante Madeleine. Tante Madeleine belooft al 5 jaar dat ze komt en nu is het zover. Nu wil ik dat alles perfect is. Maken, hey. Ah, Bieke. En morgen niks zeggen over Mark zijn werk, hè. Voor ons Madeleine studeert hem nog. Mark, wat is het? Slecht nieuws. Ik ben weer al ontslagen. Oh, maar dat is fantastisch nieuws. En wat is dan gebeurd? Ik was te duur. Wat gaat je nu doen? Ja. Ik weet het niet. Terug studeren zeker. Ja, ik kan die stress van dat werkje toch niet aan. Dat is een heel goed gedacht, Markske. Zeg, en je bent zeker? Je hebt er opnieuw zin in? Niet echt. Maar ja, ik heb geen andere keuze, hè. Ik heb morgen nog geen sollicitatiegesprek, maar dat zal toch weer niks worden. Mark, als jij niet gelooft in je studie, dan neem je de verkeerde beslissing. Denk je? Ja. Mark, luister niet naar ons, Bieke. Je hebt goed gekozen. Ja. Mark,
Ik denk dat je toch beter naar die sollicitatie gaat. Misschien wel. Ja. Mark, je moet aan je toekomst denken. Ga niet naar die sollicitatie. Mark, je moet gaan. Mark, je moet studeren, jongen. Mark, laat u niet doen, hè. Ik zal zelf wel beslissen, hè. Ja, en wat gaat je dan doen? Huh? Ik weet het niet. Pom, pom, pas op. Pas op. Doortje. Oh, my. Ja, Pascalke heeft op geen frank gekeken, mijn gedacht. Och, al dat gedoe. Waar is Mark? Na die sollicitatie? Toch, maar straks komt hem te laat. Oh, Carmen. Wat is het? Zijn we niet chic genoeg gekleed misschien? Als een poester die naar het bal gaat. Ze loopt anders meer gelijk de boze heks. Xavier, waar heb jij je pompoen geparkeerd? Niks van aantrekken, Sjoeke. Ze zijn jaloers. Ik ga de kikkie naar fronten vallen, hè. Ja. Bon, laat ons dan eerst repeteren. Allemaal op één rij staan. Op één rij? Lek op school. Nee, we vormen een erehaag. Nu overdrijf je toch. Het is alsof de koningin komt. Tut, Paul. Ons Madeleine is gesteld op protocol en etiketten. Balthazar, jij staat eerst. Ah, je kent er iets van. Niks van. Wij staan eerst. De trainer, dat is ook protocol. En daarbij is zich, wij zijn beter gekleed. Ja, het is goed, het is goed. En dan Paul. Oh. En dan Doortje. En Mark in ons bieke sluiterij. Ah. Over Mark gesproken. Die studeert geneeskunde. Heb je dat goed begrepen? En als iemand iets anders durft zeggen, hè, dan wat? Dan sta ik niet in voor de gevolgen. Ze meent het, hè? Oh, sisser, manneke, sisser. Pascal, mensen allemaal, mag ik u voorstellen, mijn zuster Madeleine. Madeleine, Balthazar Boba, PDC van de Boba Vleesindustrie FV. De worstendraaier. Pascal heeft al over u verteld. Dag, Una. Oh. Wat een gericht, zeg. Oei, vele rug. Het is eruit. Je hebt mijn leven gered. Kom hier, godverdekken. Graag gedaan. Ja, ja. Ja, ik ben Carmen Waterslagers, de vrouw van de trainer. Aangename. Sire, jullie komen van de dansles. Nee, wij hebben een winkel. Ja, dat is Xavier en Carmen van de gazettenwinkel Madeleine. Oh, ja. En dat is Paul en Dorothee. Aangenaam. Paul. Aangenaam. Madeleine, ons bieke moet ik natuurlijk niet voorstellen. Nee, ons bieke niet. Dank, Madeleine. Maar dat is uw toekomstige schoonzoon. Dokter. Ja. Mark, hij studeert geneeskunde, hè, Madeleine. Ja. Het is een primus. En binnen een paar jaar heeft hij zijn diploma geneeskunde. Ah. Ja. Hm. Allee, Bieke, ga eens zien waar dat Mark is. Hé, mannen, ik heb fantastisch nieuws. Ja, vertel dat straks maar. Ik wil u eerst voorstellen aan ons Madeleine. Madeleine, dat is nu mijn toekomstige schoonzoon en dokter, Mark. Vertong, hè. Ah, je kent mekaar. Jazeker. Ik heb hem daar straks aangenomen als magazinier in mijn pralinefabriek. De witte zijn de beste maat.